Hey jongens, meisjes. Hey, ja, leuk. Ja, daar zijn we weer. Ik kan heel even de muziek uit. Yes, ja, oké, okay, dankjewel. Ik heb namelijk heel erg slecht nieuws. Het spijt me ontzettend, maar we hebben vandaag geen gasten. Haha, prank! We hebben John van Pranks, dat is een aard van Dim. En we hebben ook nog eens een goudvis. Die heet Tiger, die zit in een blender. Niemand weet waarom. En ik ga er even bij zitten. Nou jongens en meisjes, hij zit weer, gelukkig maar. Want in de WWLM studio is het totale chaos. Dus we gaan even kijken, want volgens mij hebben we deze keer geen WWLM journaal. Goedenavond iedereen en welkom bij het WWLM Spookjournaal. De naam is veranderd omdat ik de studio heb opgeblazen en ben gestorven. En blijkbaar hou je dit kutberoep ook nog eens in de hiernamaals. En dat is best wel kut, want de sfeer is hier best wel dood. Jawel, zoals je zag, WWLM Journaal is in totale paniek. Maar wij gelukkig niet, want ik ben hier vandaag met John en Aart. En die zijn hier vandaag gewoon te gast. Dat is toch cool? Ja, dankjewel dat we hier mochten komen. Ja, het is natuurlijk een hele eer. Ik weet het, we hebben al heel veel celebrities gehad. Madonna, Rihanna. Ja. Die aflevering hebben we helaas nog niet online kunnen zetten wegens patentrechten. Je weet hoe het gaat. Maar goed jongens, vertel. Wat was nou jullie hoogtepunt van het afgelopen jaar? Nou, ik denk dat als ik voor ons beiden mag spreken, dat het de 1000 serie die we bij Prankster hadden opgenomen. Ja, pepperspray. Deze. Ja, deze. Met een airsoft gun op het blote rug van Chris schieten. Ja, dat was wel leuk. Het ding van het jaar, zeg maar. Dat klinkt goed, jongens. Ja. Dat klinkt goed. Hey, mag ik een keer met jullie een video opnemen? Ja, zeker. Ja. Ga ik er dan ook zo zwaar zijn? Als wij daar mogen schieten, dan... Klinkt goed, ja. Ik ben sowieso wel vliegend beeld. Dus, heb je niet toevallig een talent of zo? Nee, ja, ik kan dus het wel uit als zo'n talentvolle jongen. Precies. Ja, dat zou je inderdaad wel zeggen, maar ik kan echt letterlijk helemaal niks. Helemaal niks. Nee, helemaal niks. Ja. Echt, ik alleen hier zitten en een beetje praten. Ik moet het ook van de gasten hebben, hè? Anders is het echt helemaal niks. Het is echt heel goed. Hij heeft zin in wat voor jou. Oké. Nee, klinkt goed, jongens. Hé, maar iemand anders die ook een hoogtepunt heeft gehad, dat is onze Jan Wijntjes. Ik weet niet of jullie die kennen ook toevallig. Nee. Nee? Nou, jullie gaan hem nu leren kennen. Over naar jou, Jan Wijntjes. Oké, we zijn weer live. Jan Wijntjes in de jungle, het vliegtuig is neergestort, iedereen is dood. Ik ben volgens mij de enige overlevende, maar ik kom naar jou. Ik kom er zo snel mogelijk aan. Wat is dat? Nou jongens, zoals jullie het zien, die Jan Wijntjes die redt zich uit elke situatie, dat is absurd. Is dat serieus? Kan het niet. Moet niet helpen. Nee, hey, jongens, dat is gewoon een van onze stagiairs. We hebben er meerdere. En zoals je het ziet, ik bedoel, zolang die jongens zijn kleertjes maar weer hebben, hij kan nog lopen, hij kan nog ademen. Ja. Maakt hem alleen wel zorgen, zagen jullie dat ook op het eind? Volgens mij is hij niet helemaal alleen daar. Nee, dat is ook niet. Ik ben benieuwd, man. Ja. Nou ja, hey, wij zitten hier lekker veilig gewoon in Nederland, dus het komt allemaal vast wel weer goed. Maar jongens, jullie hebben een aparte kledingstijl, dat moet ik jullie nageven. Dat is, dankjewel. Dat is een compliment ook inderdaad. Hey, maar af en toe hebben jullie ook vast wel eens te maken met een stel gangster boys. Vinden jullie jezelf nou ook echt een beetje gangster? Ja en nee, denk ik. Ja en nee? Ja. Oké, dus de ene keer wel en de andere keer niet. Maar je hebt je momenten, dan vind je jezelf een stoel. En je hebt momenten denk ik van, oké, awkward. Ja, oké, ik ken het man. Hey, maar iemand die jullie daar heel goed bij kan helpen is onze roller. Dus we gaan heel even over naar van Tjoller tot roller. Yo, welkom terug bij een nieuwe aflevering van Tjoller tot roller. Ik ben je host G. Iedere week stuur je een vraag heen. Deze week komt de vraag van... Stijn. Get the fuck out of. Yo. Waarom ben je zo raar, man? What the fuck is... Hey, Stijn vraagt... Hoe steek je een ghetto op als een G? Stijn, je moet iets weten en je gaat erachter komen. Dus, hoe steekt een G een ghetto op? Bert. Een echte G rookt niet. That's right, motherfucker. Nou jongens, dat was weer van Tjolle tot rollen. Maar John, Aart, sorry man, maar die blender staat hier natuurlijk niet voor niks. Dus, ja, jullie voelen misschien al een beetje aankomen. Ik heb hier een paar glazen. En
Ja, dit is mij verteld dat we af en toe gewoon wat meer scheid moeten hebben aan alles. Dus ja, we gaan deze goudvis blenden, man. Ja, serieus? Ja, we gaan dat echt doen. Nou ja, succes. Ja? Zo, heel even op pauze. Want we gaan namelijk een paprika blenden. En dat mogen we niet laten zien van YouTube. Terwijl ik hier geniet van een visje, wou ik jullie dat toch nog even vertellen. Nou, kijk maar naar de rest van de aflevering. Nou jongens, ja. Een lekker bakje thee, hè? Ja, ze kijkt dan ook in hoeveel stukjes die ligt. Oh my god. Dat is anders koffie. Hij moet gewoon denken dat het een theetje is met een beetje nappen. Nou jongens, dat was van Tjolle tot Rollen. Maar goed, deze nou, goudvis is hier niet voor niks. Deze blender is jullie, hier niet voor niks. Gasten zijn hier niet voor niks. Proost jongens. Even de glazen erbij pakken. Want jongens, ja, of je het nou wil of niet. Ik heb vernomen dat we meer scheid moeten hebben. Dus we gaan nu gewoon deze fucking goudvis blenden. Het is net een beetje van iets erop is gezet. Ja, kom op jongen. Ja, ja, serieus. Ik zeg het je wel eerlijk, het is eigenlijk best lekker. Het is best te doen. Het is gewoon een protein shake. Alleen anders. Ik voelde echt een stukje gewoon, man. Gadverdamme. Oh, dit is echt niet chill, gasten. Ik ben er klaar mee. Ja, ik drink er gewoon op, hoor, dus. Ja? Ja, ik heb dorst. Ik kan het gewoon niet geloven dat we net echt gewoon fucking goudvis gedronken hebben. Dus, ik voel me ook echt instant al niet lekker. Ik had niet verwacht dat je het zou doen eigenlijk. Nee, ja, het ding is, dus eigenlijk wou ik het niet doen. Want ik heb zeg maar een hele band met die goudvis bij hem gehaald. Hoe lang had je hem al precies? Ja, we hadden denk ik al een weekje of zo. Toch wel een week. Ja, ja, weet je. En het was altijd leuk, je gaf hem voer en zo. En dan is het zomaar over, hè. Best wel weird eigenlijk. Ja. Nou, het scheelt, je hoeft niet meer je kom te verwisselen. Nee, nee, dat maken. Zeker niet. Zo, ik ben echt helemaal... Nou jongens, rip tijger en tot de volgende keer. Wauw, jullie hebben hem gewoon gekild. Respect.